Nou, beste mensen, onder het mond van Friesland is mijn heiteloon. En praat maar Fries, ik bij deze manier even sinds 1, 2, 3, 4, 5 seizoen. Friesland is mijn heiteloon. En dat je in de Friese taal maar lang levendig geworden maaien. Wie is er? Je stopt het net al. Ik kan even niet lang draaien. Wil je een keer wel een stukje knippen? Oh jongens, dat dan net nog wat te melden. Ja, nee, ik haal heel vaak in dat ding praten. Dan is dit wel heel fijn. Ja, dus ja, ik kan heel goed praten. In de Friese taal. Nou ja. Ik doe wel zo in Fries. SMS'en? Ja, redelijk. E-mailen? Ja. In het Fries? Eigenlijk alles. Dromen? Ja. Goed zo. Hartstikke goed. Het is een echte promotie. Nou, we het al vol kregen, hè? Mooi beeld, hè?